We gaan voor jullie een showtje doen. Ik hoop dat jullie ervan genieten. Het is volle bak zo te zien. Ook mensen van woensdag zie ik. Hartstikke leuk. Fijn dat jullie gekomen zijn. Start de band. En als we de teksten kwijt zijn, kunnen jullie gewoon een beetje meekijken. Ja, jullie mogen ook meezingen. Vroeger waren we dit nog een jong. Ik ben Esther, Easy tante Dees, vrouw Portier, twee drama's in geheel. Luid zingen zonder kijkwijden uit ons lijf. Is dat niet sensationeel, tante Dees? Ik sta al jaren op de plankje ingesnoerd in een concert. Maar als Esther weer gaat vragen, dan geven wij toch weer een concert. Goed kan. Vraag. Let op hè. Ik ben Esther, Easy tante Dees, Mevrouw Cartier. men noemt mij vaak uniek. Echt waar, is uniek. Ik kan zingen, presenteren, kan ook bingo's en acteren. En kijk, mijn stijl is magnifiek, toch? Jazeker. Ik sta samen met mijn zuster deze op de maar ja, Esther kan nog heel veel leren. En ze ergens zich soms groen en geel. Ja, maar dan komt dat jij niet luistert. Ik ben Esther, Deze tante Dees. Mevrouw Cartier. Zeg Dees, ben jij soms bi? Nee. Want je kleedt je soms als man en dan kijk je me zo aan. Nou dan denk ik Dees, ik weet nog niet. Ach, dit. Ik heb heus wel eens gedacht hoe het zou wezen met een vrouw. Maar ja, als dat er ooit van zou komen, dan is het wel met Loekie. Ja. En niet met mij niet met zitten. jou. Oh, dankjewel. Ik ben Esther, Deze tante Dees. Sorry Michael, ik gooi met apparatuur. Maar twee Zingen, voor haar moet het nog, sorry. En ik word reuze ordinair. Als klein kind had ik de jurkjes droeg de hakken van mijn ma. En dan deed ik s'avonds de show van Dalida. Dat doe ik niet altijd. Maar dat moet ik niet zingen. Ik ben Esther, Deze tante Dees. mevrouw Cartier. Kijk goed of waar ik sta. Hou je maar vast. Want als Esther weer gaat meppen, dan voel je de microfoon op de grond en zo. En dan laat ze om zich heen te meppen. Als een epileptica. Als de show hier een succes wordt, staan we volgend jaar in Kiel. In Duitsland werd het geschreven. Ein Weihnachtsglockenspiel. Ah ja. Ach ja? Zie je? Ik ben Esther, Deze tante Dees. Een heel bijzonder stel. Van plus en min trekt elkaar aan. Daarom waar die nu staan met ons kerstglockenspel. Let er wel? Ja, daar ging de bel. Weet je wel hoe de bel ging? Oh shit, de Charatel. Oh, je Charatel. Nou, dat was het eerste liedje. Dat was het eerste liedje.